In Friesland moet je kunnen wonen waar je hart ligt. Betaalbaar, bij je vrienden in de buurt, op een gezonde plek. Dat begint met genoeg woningen. De PvdA wil daarom dat er meer ruimte komt om betaalbare woningen te bouwen in onze wijken en dorpen. Hierbij gaat onze voorkeur eerst uit naar ruimte binnen de steden en dorpen, om ons open landschap te beschermen. We bouwen gezonde buurten, waar mensen elkaar kunnen ontmoeten, dicht bij het groen en bereikbaar met OV, fiets, te voet en in de auto. Te veel Friezen wonen nog in slecht geïsoleerde woningen en komen hierdoor in de problemen. Dat betekent dat wij als PvdA inwoners willen helpen met het verduurzamen van hun woning, zodat iedereen mee profiteert van een beter klimaat en een gezonde portemonnee. We investeren op de plekken waar het echt nodig is. De wijken die voor de grootste duurzame uitdagingen staan, komen als eerste aan de beurt. Dit willen we doen in onze provincie, door te bouwen voor de toekomst, te helpen met isoleren van woningen en door te zorgen dat er genoeg betaalbare woningen zijn. We willen een provincieteam samenstellen dat samen met gemeenten kijkt hoe we initiatieven uit de Meanskip meer kans en ruimte kunnen geven. We geven daarmee ruimte aan het ombouwen van leegstaande gebouwen, zoals oude scholen en kantoren, tot woningen. We willen ervoor zorgen dat iedereen de kans krijgt om hier in Friesland op te groeien en te blijven wonen, in een huis dat bij je past. Dit is U is ideaal voor Friesland.